De nacht is haast ten einde, de morgen niet meer ver. Bezing nu met verblijden de heldere morgenster. Wie schrijde in het duister, begroet zijn klare schijn. Als hij met al zijn luister straalt over angst en pijn. Zo is ons God verschenen in deze lange nacht. Hij die de engelen dienen, die eeuwen is verwacht, is als een kind gekomen en heeft der wereld schuld nu zelf op zich genomen en draagt ze met geduld. Hoevele zware nachten van bitterheid en pijn en smartelijk van verwachten ons deel nog zullen zijn op deze donkere aarde, toch staat in stille pracht de ster van Gods genade aan het einde van de nacht. God lijkt wel diep verborgen in onze duisternis, maar schenkt ons toch een morgen die vol van luister is. Hij komt ons toch te stade, ook in het strengst gericht. Zijn oordeel is genade, zijn duisternis is licht.